Chantal, F-kamp bij ADO. Wat gaan jullie allemaal doen vandaag? Ja, 38e F-kamp alweer. We beginnen weer met een voetbaltoernooi. Aansluitend hebben we lunch. Daarna gaan we door met het spellencircuit op het G-veld. In de middag nog een verrassing voor de kinderen. En we sluiten weer af met een penaltybokaal. En de hoeveelste editie is dit? De 38ste alweer. Ja. En is dat alleen voor de F'jes? Want je hebt ook D'tjes, neem ik aan, E'tjes. Ja, dat is eigenlijk niet meer. Het is tegenwoordig jongens onder 8, 9. En we hebben kabouters ook erbij genomen dit jaar. Dus dat is nog onder 7 zelfs. Oh, dus eigenlijk gewoon de hele jeugd tot en met 8 jaar. Klopt. Nou, hartstikke leuk. Wil je nog wat verder toevoegen? We hebben hoofdsponsoren weer dit jaar. We zijn dit jaar met 60 kinderen en 30 begeleiders. Dus we hebben een hoop vrijwilligers weer opgetrommeld voor het kamp. De hoofdsponsoren zijn dit jaar Ad Zaagd, Hummel Wooncomfort, Kokwel, JP Rijopleidingen, Intersport Veldhuis heeft weer gesponsord. En het dorp sponsort ook weer een barbecue voor de kinderen 's avonds. Bij de boer sponsort weer de patatjes voor de tweede dag. Dus ja, met al die vrijwilligers en die sponsoren maken we dit weer mogelijk. Nou, dat klinkt allemaal hartstikke gezellig. Is het overigens alleen voor de ADO-jeugd? Er wordt niet gespeeld tegen andere verenigingen? Nee, klopt. Dit is echt alleen voor de ADO-jeugd van 7 tot 9 jaar inderdaad. Ja.